In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik gepaard met journalist en scootsie-icoon Klaas Jansma. Hier neemt u mee naar de lemmer van zijn jeugd. Wie bezieken zijn oude werkplek. Het wie belangrijk, het wie groot, het wie machtig. En wie hebben Biet midden in de lemmer. Ja, wat verdikke. Een grondeltje. When I got nowhere to go, I take a trip way down below where everyone is someone you know. Ik ben in het centrum van Lemmer, waar ik afsprutsen ha met Klaas Jansma, schreeuwer, journalist, uitjouwer en vanzelfs iconisch scootse commentator. Down to my wicked knees, there's something else beyond the trees where the time is all. Oh, daar is Tam ik al. Hallo, goeiemorgen. Goeiedag. Goeiedag. Nou jongen, wat fijn. Dat is je best op een lemmer. Of net? En als Ja. het beter. En dan vlak voor de tour. Ja. En bij de Fisker. Wist jij naast mijn collega of net? De Lemster Fiskerman. Ja, dit is een echt niet. Maar du weet een dikke 100 jaar geleden dat het hier begon. 1883. Toen is het een beetje begonnen bij een proefvisserij van Siebe de Blauw. En ik kreeg een patiënten voor om te zien dat het water zout genoeg weer voor de jergens en dan showvis. En dat wist ze. En dus de Urkers en de Volendammers en de Markers en de Elburgers en al dat volk dat kwam met botters de zee op. En de Lemsters die gingen gewoon een mooie, prachtige Lemsteraak. Dus je over daar nog een van. En die konden dan verder steende netten in de grond zetten. En die vliegen die vis wel in. Nou, dat weer prachtig. Krijgt ze makkelijk, ja. Krijgt ze makkelijk, Ja. volle makkelijker. En bulten vis. Onvoorstelbaar volle hoeveel vis als ze hier vangen hebben. En dat wie al in de eerste jaren zeg maar, van de 20e eeuw. Ja. Krijg doet dit haakje bouwt is. Wie gaan herinneren naar uw visplak in het oude Lemmer. Daar meid ze weer uw kangelsree en hing je het aan zo'n haken. In godsnaam, daar gaat er huppakee. En als we insmieten ha, keren we weer om naar de jeugd van Klaas. Je bent opgegroeid in Bantegea? Ja, de eerste 9 jaar, maar eigenlijk later in volle gear. Maar zo, de lemmer, een soort navelstreng. En we gingen dan met de bus hierheen. Dus we gingen hier naar Squalita en we gingen hier naar het voetbal in. Dus hier gebeurde een soort. En wij gingen een plaats, vroeger. He, dus maar uw zomer kwam op een plaats. Ja. We gingen bij rouw. Maar en ik heb altijd wel bij boeren en geweest. Dus het weer wel een boerenleven. Maar atypisch, altijd aan de buitenkant een beetje. Snap je wel, er net middenin. Maar je bent wel heel hecht onder Lemmer, toch? Nou, dat is wat bijzonder. Nooit. Ik ben nergens zo'n hecht. Het is come and go. Dat is het. En dat vind ik het mooiste. Altijd wat onderwijs en gewoon vast plak om te reizen, om weer tussen te komen. En uiteindelijk ben je natuurlijk journalist worden. Hoe is dat zo? Ja, wat leert je? eigenlijk, ik leerde en ik verdiende er wat bij. Eigenlijk is het begonnen dat ik een mooie scriptie schreef over de Lemmer. En die koek aan de Lemster kranten verkeepje. En zo, dat weer mooi. Wanneer ik een patiënt en het kostte me, ik maak er wat stekjes van. Ja. Nou, dat weer prachtig. Ja, dat weer het begin. En doe de Friese Courier. En doe later het Fries Dagblad. En dan Radio Friesland. Ik bel een keer het Parool op een moment tijd. En dan waren ze aan het vlokken, want er was er een gijzelingsactie. En ik moest ten tamen van. Maar dan moest ik in die gijzelingsactie. Dat was een verschrikkelijk dramatische kar wie dat. Ja. Ja. Nou, en toen heb ik keer een tafel die gijzelingsactie. Ik zou krijgen zeggen, wat net is van het? tentamen. Toen heb ik net tentamen die, maar ik ben wel naar de Zuid-Molukkers gegaan. Dat was het moment dat ik toch eigenlijk journalist werd. Maar nooit een typische journalistiek. Zat je ze nou dan wel eens zeggen, ben ik eigenlijk nooit echt worden. Maar je zei, je krijgt hè, een praten dingen weer een beetje come and go. Maar had ik ons scootjesiel denk, dan denk ik aan Klaas. Ja, dat is weer... Hoe lang heb je dat wel nadien? Nou, maar kan ik het even goed bedenken. Het is in 73 begonnen. Maar dan deed ik altijd jongens een verslag naar jou in. Hè? Maar dan deed ik wel, dan sloeg ik soms op een microfoon om een aanvaring na te doen. Oh jongen, dat leek soms spannend. Ja, echt? Ja, die meesten die thuis zitten, die hadden mij. Die hadden zijn skipper net. Dus die dachten, zij is het. Dus als ik zei dat het waaide, dan waaide het. Zijn koerskipper was zeggen. Dus die van geen meter min. Nee. Nou, dan zei ze, ja maar Klaas zei het waaide het. Maar ik ondergong het, ik echt zo. Ja. Dus dat Noord zei het weer helemaal net spannend.
dan vond ik het wel spannend. Ja, kijk. Ik vond het echt spannend. Ja. Maar ik wilde het spannend vinden. Now we don't need tokens to a company store. That's real government stamps and Die codes. onderbreken het visje voor een uitstapje naar een bijzonder gebouw. Het oude gemeentehuis. Een plak waar de jonge journalist Klaas een praten kan. Zo, nou joh. Nou, jongen. En ben wie? Oh, dit is de oude rietzegel, dit. Kwamen die aan praten van het werk? Ja, dat wie eigenlijk wie dat elke maand. En voor mij wie het prachtig, want ik studeerde. En ik hier en het Fries Dagblad en de Lemster Kranten. Dus ik hier een best inkomen. Ik heb al die begrippen. En hoe lang ben je in het West? Ja, dat is apart. En dan zit ik mezelf dat ik wel uit te vregen. Maar ik denk, bij mij gaat het gewoon zo. Ik lever in mijn laatste stukje in. En ik ga voort. Dus ik ga er nooit weer West. En dat is zo'n. Ik denk van nou, 73, zo wat, of 74. En hoe zeg je dat die krijgt uit? Want ja, nou staat er al eerst vol, maar hoe zeg je dat die hier uit? Ja, dat weet heel apart wie dat verandert dan. Dan moest je bedenken dat er een hele lange, grote, mooie tafel staat. Dat er de burgemeester ziet, die ziet aan het hoofd van de tafel. Nou, daar zit ARP, daar zit CHU, daar zit KVP. En zo zit dat hele spul zo in de ronde. En daar wie achter, wie de publieke tribune. En dan wie een plakje van, zeg maar, 2 stoelen zitten er. En dat wie de pers. En ik gie dan de steken natuurlijk. En ik schrijf dan op wat ze zijn. En ik realiseerde me toen net dat ik voor die mensen eigenlijk de spreekbuis weer. Want hoe zo'n al die lemsters, daar zit maar een paar op de tribune. Dus de meesten hint uit de kranten. En wat staat er dan in de kranten? Wat ik erin schrijf hier. Heb ik me nooit realiseerd. Ik dacht altijd, zij zijn de actoren en ik schreeuw maar wat. Maar het is eigenlijk andersom. Well, the road rolls out like a welcome mat to a better place than the one we're at. We rennen verder, want skeertje hoe het gemeentehuis leidt de jeddere drukkerij Zuid-Friesland. Een plak daar een praten hond in kan lezen. I've had all this town I can. Waar ben we krijgt? Ja, dat is voor mij al haast onherkenbaar. Want ik kwam altijd daarachter. En dat wie dus de ingang van de drukkerij. En daar staat dan een grote Heidelberger pers die er stampen. En je weet dan het kantoor. En daar maak ik mijn stukjes die ik weer inleveren. En je weer 2 huisjes staan hier. Ja, dat had ik hier nog op staan. Dat, Ja, de drukkerij, dat wie Zuid-Friesland. En hoe zus nog wel waarom op kwartier als journalist? Nou denk ik wel eens, wat is lieds, wat is bekrompen, dat weet in die tijd helemaal net. Het wie belangrijk, het wie groot, het wie machtig. Oh, little bluebird, pearly feather breast. Zijn burg dat Klaas het als journalist wat rustiger on. Nadat 2 alleen zijn dochterkant te versterren. Een dravig barren wat diepe sporen achterliet. En joh, eigenlijk 2 alleen iets verschrikkelijks meemaken. Hoe is het nou met jou? Ja, Hey, dat is dan ook een knap omdraaien. Dus je die knap omdraaien en dat eigenlijk bevriest zo'n moment. En dat gaat nooit voort, maar dat bevriest. En dan gaan er andere dingen gebeuren er. En dan bewust probeer je dat op te pakken. Mijn vrouw doet dat oors, ik doe het zo. Dat is mijn therapie, zeg maar. Je moet wat doen, je moet wat te pakken hebben. Als ik dat doe, hoe ik net te praktiseren, hoe zit het al als ruurtjes stonden, hoe ik net hoe te praktiseren. Zo doe ik dat dan. Dat past bij mij. So long I've been out in the rain and snow, but a winter's come and gone. Hey, a little bird told me so. De meeste mensen die ken je vanzelfs uit de media. Maar nu ben je nog steeds heel waarbaar, maar net meer in de media. Maar Nee. waar ben je nou, eigenlijk sterk mee bezig? Ja, het is zo, dat aan de ene kant dat ik me helemaal gewoon radicaal zijn heb, dat stopt het. Ja. En dat doe ik heel wat anders. Maar dat doe ik net niks. Ik heb echt heel druk met studeren. En dat heb ik altijd draadingen. En ik studeer nu naar micro-organismen. Dat fret me helemaal op en dat wil ik. Dat is wel heel bijzonder dat je op zo'n leeftijd Ja. nog zo waar wil binnen met zulke dingen. Dat is ik zo. Als je wakker wordt, dan kijk ik naar mijn sliepen. Houdt het ik op. Nou, dan begin je. Kachelen zetten, eten meidje,
tafelkleermaatje, huppakee, daar gaat het bij. Nou, en het kind werd vanzelf jong. Ik heb drukker als ooit tevoren, als ik eerlijk ben. Zo Klaas, ik ga weer beter. Ik heb hem in watje en... Ja, Wat hier ging het. verdikken! Ja, dat komt er. Shit, dit is een grondeltje, Klaas. Dit is een Lieds exootje. Komt net uit Nederland. Prachtig. En de fans is zo mooi. Wat is de schepping toch geweldig. Het is net best, hè? Nou. Pracht beestje, toch? Ja, ja. Ik geef me zwemmen letten. I'm drinking motor oil and cursing. Nou Klaas, ik haal je mooie verhalen van die jaar. Ja, ik vond het zelf ook prachtig dan. Het was geweldig. En dat wist er weer een goed luisterend oor. I'm drinking motor oil and cursing. Dit weer biedt voor dit hier. Dank wel voor het zien en een goede vangst. Goeie. For my